Yo mensen, Yarasky hier. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Hogwarts Legacy. We gaan weer verder waar we gebleven waren, want de vorige keer hebben we het terrein buiten de school ontdekt. Maar nu zijn we weer terug in de main hall. Want we moeten namelijk onderweg naar onze kruidenkundeles. Die gegeven wordt door professor Garlick. Oftewel professor Knoflook. Heb je er nu weer zin in? Ram dan natuurlijk keihard blij om straks super gaaf vinden. Bedankt weer allemaal voor het intunen. Bedankt weer allemaal voor de support. En ik wil ook even mijn excuses aanbieden dat er gisteren geen aflevering online was gekomen. Maar helaas was er iets tussendoor gekomen. Maar wauw. We zijn nu in de broeikas. En dit is ook de plek waar de les gaat worden gegeven. Daar hangt een vrolijk sfeertje. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ze krijgt een klein cadeautje mee. Oh, hello. Goedendag. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Eet smakelijk. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Uh-oh. Accio. We weten wat er gaat Let's see if we komen. can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Stop de watjes maar in je oren. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Want zodra je de plant eruit trekt, gaat hij gillen. En niet een beetje gillen, maar keihard gillen. Oh! Oren dicht allemaal! Oh, ik denk niet dat dat helemaal de bedoeling was. Place your mandrake in the new pot and pack down the soil. Maar we moeten hem terugsteken in een grotere pot. En dan is het vanzelf weer stilletjes. Oh boy, oh boy. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo. Even het dak weer repareren. Want zo I'm makkelijk very kan het sorry gaan. about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all Oeh. get started. I need to have a brief word with our new student. Ik kom eraan, professor Garlick. Wat we dus net hebben gedaan is, we hebben de plant van een kleinere pot verplaatst naar een grotere pot, zodat ze dus ook verder kan gaan groeien. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Ik vond het eigenlijk wel grappig, alleen ik werd wel een klein beetje doof. I'll say. Nearly went deaf. Well, yes. Of course, the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. We hadden gelukkig onze eigen zaadjes al meegenomen. En ze heeft ook een eigen tafel voor ons geprepareerd. Dus wat wij hier kunnen gaan doen is, we kunnen onze eigen planten gaan groeien. En dat duurt ongeveer 10 minuten voordat hij gegroeid is.
Maar op die manier kunnen we later van al deze planten onze eigen potions gaan maken. Dus dit kan heel erg handig zijn. Maar that's it. Well done. Once it can be harvested, your destiny will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora. The Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Dat is aardig van hem. See me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Ik zal mijn vingers in de gaten houden. Maar we gaan dus nu naar een andere kas waar andere planten zijn, maar die zijn iets gevaarlijker. Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Ik zal voorop gaan. Is aardig van hem dat hij ons een rondleiding geeft. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Dankjewel, Excuse jongen, me? dankjewel. Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Ze zien er voor nu nog heel vriendelijk uit. En wat wij hier ook kunnen doen is, we kunnen een aantal andere planten meenemen. Don't worry, Nurse Blaney put it back on. Trust me, you do not want to go through that. Leander vertelt letterlijk dat hier een duim is verloren, maar dat hij er weer terug aan is gezet. Dus Now, see that ik dummy? neem ze mee. Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Wat? Moeten wij serieus die planten er tegenaan gooien? Ik zou zeggen... Wow! That? They'll chomp on anything they can get their mouths on. Ik kan wel geloven dat hij je duim eraf heeft gehaald, ja. Last year to keep the gnomes out. Did save her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Dat kan heel erg van pas komen. Wij kunnen dus de planten gaan inzetten bij een gevecht. Zodat ze ons kunnen verdedigen. Maar zodat ze dus ook de vijanden kunnen aanvallen. Dus super slim. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup. Even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Oh. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Dankjewel voor alle I'll see tips. you back in class. Wat ik wel even ga doen is, ik ga wel ook even de andere kroppensla meenemen. Want het is handig om in je inventory te hebben. Dus ik weet ook niet of hier nog andere planten staan. Maar elke soort plant... die heeft zijn voordeel op een ander soort manier. Dus ik heb de kroppensla mee. 7 stuks in totaal. Alleen professor Garlick, die verwachten ons wel terug. That helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves. I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. Alles onder controle. Good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Ik ook, want ik ben benieuwd wat voor planten we nog meer gaan ontdekken. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh.
Well, I suppose that's everything. Oh. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Dat ben ik zeker weten van plan. En het is hoe dan ook handig om hier over 4 minuutjes terug te komen. Want dan kunnen we dit er niet opnieuw planten. Ik kan in de tussentijd even in het kasteel kijken of nog iemand onze hulp nodig heeft. Want alle studenten verlaten het klaslokaal. En wij volgen de hele groep. Want hier kan ik nog wat extra dit er niet meenemen. Dus dat is altijd mooi. De volgende les die we moeten volgen is de potion les. Maar... I really have made a mess of things. Wat zit jij hier verdrietig? Is everything alright? Oh, hello. Nice to see you again. Thank you for asking. And I'm afraid everything's not all right. Oh. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the common room. Correct. Well, I mastered that. And now I've taken to creating my own charms. Oh. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Dat is niet heel slim, Cressenia. Wat zij kan, is zij kan spreuken gebruiken zonder de spreuk op te noemen. Dus dat is heel erg bijzonder, maar... Wat ze nu heeft gedaan is niet heel slim, want al de boeken die vliegen nu dus rond in de bibliotheek. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. Dat denk ik ook I niet, nee. collect the books and remove the charm myself. Except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. 5? She won't be suspicious of a new student looking around. Ik kan zeker je even gaan helpen. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Ik ga Bloem meteen even helpen, want één van de boeken die aan het rondvliegen is haar dagboek. En je wil natuurlijk niet... dat die in de verkeerde handen komt, maar ik heb er nu al 1. Dus nog 4 te gaan. Dat is nummer 2. Dat is nummer 3. Ik zag er net nog een boven. Dus we klimmen heel veel de trap op. In de hoop dat ik dan de overige 2 boeken nog zie. Come out, wherever you are. Ik heb er 1 gespot. Die vliegt helemaal hier aan de zijkant. Dus kom hier. Niks hier te zien hoor. Niks hier te zien. Die zijn rustig aan het overleggen. Ik zie de laatste. En ja hoor. Now to take them back to Cressida. Dat waren ze allemaal. En we kunnen ook een klein beetje in het dagboek lezen. Today was a good day. That is... Until Garrett splashed whatever ridiculous concoction he was creating all over my perfectly stooled lace-willing flies. Had to empty my entire cauldron and start all over again. Ik heb zo'n gevoel dat Garrett er niet echt mag. I broached Smokies again tonight for dinner. I'm becoming more partial to them now, although I still prefer meat pie. Meat pie is ook heel erg lekker, dat moet ik je toegeven. Maar we hebben er wel even geholpen. En er staat hier ook een kistje met 50 munten erin. Dus dankjewel daarvoor. Maar laten we niet meer in het dagboek lezen, want dat is ook niet heel aardig. En dan brengen we ook weer netjes de boeken terug. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Alsjeblieft. Lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certain
certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. Ik heb misschien een klein stukje gelezen, maar daar ga ik het verder niet over hebben. We hebben er toch even geholpen en ze was er blij mee. Dus als we door deze deuren gaan, bevindt zich hier het klaslokaal voor de potionles. En ik hoop niet dat ik te laat ben, want ze zijn al allemaal iets aan het brouwen. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Een heal potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Ik wist het Before ook! today's class is completed, each Nou. of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Helemaal goed, Professor Sharp. Ik heb geen idee hoe we moeten beginnen. Maar ik hoop dat we wat instructies hebben. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Gaan we doen. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Een hele kleine pinch of dit er niet. Woep. Gewoon een heel klein beetje horklum juice. 2 druppels. Of nog een druppel. Oh, niet te veel, niet te veel, niet te veel. Dat waren er 5 namelijk. En dan de hele boel rustig aanroeren. I see most of you have not forgotten how to stir. En we hebben hem al. Not an easy potion to brew. Well done. Hey, And hey, from hey, what I hey. hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Dat is Some can logisch. be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Alleen maar skills, Professor Sharp. Pure skills. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Zeker weten, dat heb je goed gehoord. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. Fwooper As you'll feather? already be in Sharp's office with his permission. Perhaps you could grab it for me. Ik weet niet of dat een heel goed idee is. Maar aan de andere kant, als Professor Sharp er niet achter komt dat wij een veer van hem hebben gestolen, moet dat niet heel erg zijn. Dus ik ga hem gewoon helpen. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Ik ga mijn best door voor je doen, Weasley. Remember, precision. Nu hebben wij ook een aantal spullen nodig. Er staat hier hoe dan ook een kistje. Dat met 45 munten erin. Dus dat heb ik meegenomen. En hier hebben wij de Ashwinder X.
En dan moeten we alleen nog de veer meenemen. En dit is 1 woeper verder. Maar die zagen er wel heel speciaal uit als ik eerlijk ben. Dus ik hoop niet dat hij hem gaat missen. Maar er ligt ook nog een briefje op zijn bureau. Borgen and Björks said an increased amount of activity outside of the ordinary shop hours, particularly in the wee hours of the night, with suspicious deliveries being made to the shop back entrance. Given what we know of the shop's reputation, we are adding more hours to join those that have already been watching the shop. You are amongst the new additions. Oftewel, de professor die moet dus de wacht gaan houden bij een bepaalde shop. Waar heel veel verdachten pakketjes worden geleverd. Maar waar we natuurlijk ook aan moeten denken is dat we niet elke docent kunnen vertrouwen. Nu heb ik gelukkig al 6 health potions bij me. Maar we hebben nu ook de ingrediënten om een defense potion te maken. Here's the flopper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Juras potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Ik vertrouw er niet heel van. Ik weet niet of dit een heel slim idee was. Maar wij moeten zelf ook weer aan de slag. Oh, Dick wil wel mijn wenkbrauwen houden. Het was 1 coin. Er lag 1 coin op dat kistje. Hey, alles is beter dan niks. Maar hier staat de Endurance Potion. A potion that enhances the drinker's defense by covering them with a durable rocky skin. Dus je krijgt eigenlijk gewoon iets om je huid heen, waardoor je wat extra defense krijgt. En hij duurt 30 seconden in totaal. Dus op deze manier gooien we de ingrediënten in de pot. En dan duurt het nog 24 seconden, 23 seconden, 22 seconden voordat hij klaar is. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Uh-oh, Weasley. Wait, it's not supposed to. Wat heb je gedaan? Dragon's Dark. What happened? Well done, Gareth. Nou, daar ging onze veer. What now, Mr. Weasley? Ik heb mijn potion gemaakt en dat is gelukt. From Gryffindor, again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Ik had er niks mee te maken. I brewed an Endurance potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. We gaan eerlijk zijn. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Het is heel erg handig als we op een of andere manier onze eigen potion station kunnen krijgen. Maar de les hier is voorbij. En je ziet dus ook dat de kruidenkundeles en de potion class heel veel met elkaar te maken hebben. Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. Amit is een beetje het nerdje van de klas, maar die heb je ook nodig. Nu heeft Nelly contact met ons opgenomen en daarin staat: Sir Nicholas, our house ghost, is looking for you. You can find him near the Great Hall. Dus laten we daar zo snel mogelijk naartoe gaan, want dat is niet heel erg ver. Maar waarom zou Headless Nick contact met ons willen opnemen? Ik heb geen idee. Maar deze Flame heb ik even geactiveerd. Dus mochten we hier later naartoe terug willen komen, dan kunnen we er heel snel naartoe teleporteren. Maar dit is de ingang van de Great Hall.
volgens mij kan ik deze standbeelden ook activeren. Incendio. Oh, niet met Incendio. Levioso. Oh, met Levioso. Dat is handig dat we hierachter zijn gekomen. Er hangt een field guide page bij. Dus die hebben we gecollect. En hoe meer field guide pages we vinden... Hey, it's me, Gareth. Do you have a moment? Ja hoor. Hoe meer field guide pages we vinden, hoe meer upgrades we later kunnen uitvoeren. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. Dat was wat je Sharp wilde wasn't too veroorzaken. disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Als dat vuurwerk zijn bedoeling was, dan was het niet heel spectaculair. Maar niks aan het handje, joh, Garrett. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Daar hou ik je aan, Garrett. Daar hou ik je aan. En ik moet je zeggen, ik vind Professor Sharp, voor wat ik nu heb gezien... You there. Yes, you. I wonder if you might come with me for a moment. Is goed. Maar voor wat ik nu heb gezien, vond ik Professor Sharp gewoon een goede gast. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing pages. Oh. I may be able to help. Follow me if you will. It's not too far. Ik zal je volgen, Nick. Wait. How do you know about the book? And that it's missing pages? Het is een spook. Word gets around amongst the ghosts. You were spotted with Mr. Sallow in the restricted section. Don't worry. Your secret's safe with me. Ik hoop het, Nick. Hij heeft dus informatie over de missende pagina's But I believe I know who van het ended up boek. with those pages. I'd be happy to take you to him if you'd be so kind as to perform a small favor for me along the way. Hij vraagt dus ook of we iets voor hem kunnen Small doen. favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. Oh. Dat kan ik wel proberen. Dat vind ik helemaal niet erg. I beg your pardon. Roast beef. Rotten roast beef. Het is een spook, hè? Dat moeten we onthouden. Rotten roast beef. If one floats through it just right, one can almost taste it. Even een nootje gepakt. Ugh. I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Dat is op zich wel logisch, ja. Ik mag er eigenlijk niet om lachen, maar... If you'd be so kind as to collect the roast beef, I shall explain everything else in due course. Dat vind ik een heel strak plan. Ik weet niet waarom ik hiermee akkoord ga, maar hij kan natuurlijk Here we are. de beef Tickle niet the pear, dragen. head on in. Did you And- say tickle the pear? Moeten we hier naar binnen? Yes, in the painting. I'll wait right here. Do try not to get in the way of the house elves. Ik zal mijn I'm best already doen. imagining sweet aroma of rotten roast beef. Er hangt hier ook een field guide page, want dit is het perenportret. If one tickles the pear in this still life painting of a bowl of fruit, it will giggle before turning into a doorknob to allow entry to the Hogwarts kitchen. Dus de keuken bevindt zich achter deze deur. En het enige wat we moeten doen is de peer kietelen. Ho, de deur is open. A student Never will in the understand kitchen. students. What could they Plenty of want? delicious food and what found themselves a bit peckish likely. Certainly how makes hungry Rookie's growing job humans easier. can get. Dat zijn de huiselfen, die zullen we maar niet storen. Want we hebben hier maar één ding nodig. En dat is de roast It's beef. some beef, but it's not rotten. I'd best keep looking. Maar het moet verrot zijn. Waarom moet het verrot zijn? Misschien hier? It smells glorious in here. Ze zijn allemaal aan het werk, joh. Ik wil ze eigenlijk ook niet storen. Ik zal ook niks opeten wat niet mag, want zometeen worden ze boos. Al zullen huiselfjes niet heel snel boos worden. There's Maar... a disgusting Oh! smell. I must be getting close.
Dat was het. En... Oh, a student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Oh. Sounds lovely, but what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Dankjewel, dankjewel. Supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. In eerste instantie dacht ik dat we hier niet mochten komen. Maar Finky en de andere huiselfen, die zijn super aardig. Dus ik wil toch even vragen of ze het niet erg vinden dat hier studenten komen. Is it all right for students to wander into the kitchens? Well, since you asked, students aren't supposed to be in the kitchens. But Finky doesn't mind. Oh. There's nothing that lifts Finky's spirits more than the company of students. We so rarely get visitors, and we have plenty of treats. Come back anytime you please. Kijk, kijk, kijk. Dat is mooi om te horen. We mogen terugkomen wanneer we willen. Terwijl we hier eigenlijk niet mogen komen. It was nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help. And to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. Zal ik doen, Finky. Zal ik doen. Gaan we weer aan het werk. Lekkere gerechten voorbereiden. A meal prepared by a house elf. En ik wil eigenlijk toch even iets lekkers eten. Er liggen hier wat appels, dus niemand die het ziet. Toppie, dankjewel voor de appel. En dan zullen we snel de keuken maar weer verlaten, want Nick staat ook op ons te wachten. En die zal wel blij zijn. Ah, you're back. No trouble, I take it? Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf, Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry, I'm getting ahead of myself. Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? De verrotten roast beef was dus niet voor Nick, maar die is om het hoofd van de hoofdlozen om te kopen. Very well. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this headless hunt. Ah, wonderful. You won't regret it. En ze zitten ook gewoon over te gooien met hun hoofd. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Ramsett. Do let us pass. We've brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? Ah, all in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from young Jackdaw in no time. Wherever he may be. Op een of andere manier vertrouw ik het niet helemaal. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now, then this party would be complete. Het lijkt meer of Nick mee wil doen met de jacht. Sir Nicholas, and a student. Who let you in? We brought you a gift. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it,
I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. We moeten Nick bedanken, want uiteindelijk heeft hij ons geholpen. Terwijl hij eigenlijk zichzelf wilde helpen, maar voor hem is het niet heel goed afgelopen. Maar voor ons hebben wij wel wat meer informatie gekregen. En mogen we ook met de persoon die we moeten spreken praten. En daarvoor moeten we eerst de Headless Hunt game vinden. En die bevindt zich hier. En nu is de reden waarom Nick hier niet wordt toegelaten, is omdat zijn hoofd nog een klein beetje aan zijn lichaam vastzit. En je moet helemaal onthoofd zijn, anders mag je hier niet aan meedoen. Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him, oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Oh. Not just once, but 5 times. 5 keer! Lord Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? We gaan het gewoon proberen. If that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. Het is niet helemaal eerlijk. Revelio. Want wij kunnen gewoon... Dat is er al 1. Wij kunnen gewoon onze spreuken en onze toverstaf gebruiken. Dus op die manier... Oh, er staat niks in. Serieus? Nee, ik moest hem toch 5 keer vinden? Nou, daar zit hij niet in. Ik zie hem hier niet meer. Ik kan natuurlijk ook gewoon op alle pompoenen gaan schieten. Maar dat heeft uiteindelijk ook geen nut. Dus... Oh, ik zie deze bewegen. Ja hoor. Ja, dit is echt niet eerlijk. Maar we moeten hem nog 1 keer vinden. Zien wij een pompoen bewegen of niet? Maar... Ja, de laatste keer. Daar komt hij! Woe! Well done. Of course, having a wand served you well. Still, I believe congratulations are in order. Dankjewel. Not too bad for a mortal. Now, say what you need to say to old Jackdaw here, You've earned it. Nicely done. But what's going on? You're not a member of the Headless Hunt. No, I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. Oh. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my, remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head. And I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go. Oh, de Forbidden Forest. Daar is hij zijn lichaam. En ook de pagina's van het boek kwijtgeraakt. Maar wat zit er precies in de grot? What will I find in the cave? Aside from my mortal remains, if I remember correctly, some treasures, a magical bridge. But what kind of an adventure would it be if I spoiled the surprises for you? Hij wil het gewoon niet zeggen! Dan gaan we er maar op 1 manier achter komen. I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you.
Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first. But Dumfries can handle that. See you at the forest's edge. Ik zie je daar, Jackdaw. Zij kunnen er heel snel naartoe. Wij moeten helemaal die kant oplopen. Maar we zijn nog nooit in het Forbidden Forest geweest. Dus wat we daar gaan aantreffen, ik heb geen idee. Maar dat is de enige manier om erachter te komen wat er op die verloren pagina staan. En dat is heel cruciaal. Maar wat ik hierbij ga doen, is ik ga hierbij weer deze aflevering afsluiten. Dus heel erg bedankt allemaal voor het kijken. En heel erg bedankt allemaal voor de support. We zijn zo snel mogelijk weer terug met een nieuwe aflevering. Dus hopelijk ook weer tot de volgende keer. Bye bye mensen.